Goeiedag, ik ben op bezoek bij Yvonne Maassen. Yvonne geeft al meer dan 30 jaar les in het vak kruidengeneeskunde. Daarnaast heeft ze een bedrijf in kruiden en ze heeft een paar kruidenvakboeken geschreven. Ik heb aan Yvonne gevraagd of ze jullie iets wil vertellen over de plant heermoes, omdat heel veel mensen daar een hekel aan hebben en zij er zo enthousiast over kan vertellen. We staan hier op een laantje met een betonnen pad en een bak waar wat planten groeien. En onderaan die bak, uit de stenen zo'n beetje, komt er allemaal heermoes tevoorschijn. En heermoes is een kruid wat door veel mensen bestempeld wordt als onkruid. Akkerpaardenstaart, akkerpest werd hij wel genoemd. De boeren zijn er heel erg boos op, die willen hem weg hebben, want hij gaat het hele land bevatten. De meeste mensen kennen hem wel, in de berm groeit hij. Het is een oerplant die alle eeuwen overleefd heeft, omdat hij zo slim is. Hij haalt namelijk zijn voeding heel diep uit moeder aarde. De wortels zitten zo diep en zo vast in de grond dat hij onuitroeibaar is. En het bijzondere aan deze plant is dat hij geen bloeiwijze heeft. Het is een steriele stengel, zullen we dat noemen. Want de bloeiwijze die hij heeft, die is heel vroeg in het voorjaar, als een soort klein paddenstoeletje, komt hij uit de grond. Het is ook een paddenstoelachtige, want hij heeft sporen. Dus met de sporen, door de wind wordt het verspreid. En dat verdwijnt weer helemaal. En dan veel later komt weer uit de wortel deze groene stengel. En in het begin is het niet meer dan een kale groene graspriet, zo zou je het haast kunnen zeggen. En dan groeit hij overal tussen de planten door. Hij valt niet op, omdat hij maar zo'n iel stengeltje heeft. Als hij dan doorgroeit en rijper wordt, krijgt hij zijarmpjes, zoals hier. En als hij helemaal volgroeid is, dan ziet hij er een beetje uit zo, als een klein boompje zou je haast kunnen zeggen. En hij voelt heel stug aan. Het bijzondere van deze plant is, allereerst natuurlijk, hij lijkt op een paardenstaart. Daarom heeft hij ook de naam equisetum. Equisetum, equus is het Latijnse woord voor paard. Equisetum is paardenstaart. Het bijzondere van dit kruid is, als we goed kijken, goed waarnemen. En door waar te nemen, door te kijken, te proeven, te voelen, te ruiken, kun je eigenlijk heel veel van de geneeskracht van een plant aflezen. Wij noemen dat de signatuurleer. De signe, dat is de uiterlijke verschijning van de plant. Nou, onder de grond kunnen we natuurlijk niet kijken, maar we weten dat hij onder de grond een heel sterk wortelgestel heeft. Als je hem probeert uit de grond te halen, lukt je niet. Hij breekt af en elk stukje wat blijft zitten groeit weer aan. Ga ik met de spa diep de grond in en ik ga 2 meter diep, dan komen er nog levende wortels uit. Zo erg verankerd is die in de aarde. Die hoofdstengel die bestaat uit allemaal kleine tussenschotjes, zeg maar. Allemaal geledingen die je ook uit elkaar kan trekken. Kijk eens, ik trek eraan en hij gaat uit elkaar. En wat het leuke is, je kan hem ook weer in elkaar zetten. Als ik dat heel voorzichtig doe, blijft hij gewoon weer zitten. Ook niet aftrekken. Kijk dan. De kinderen noemen hem daarom ook wel Lego-plantje. Die geledingen, die zou je kunnen zien en kunnen waarnemen als je kijkt naar wat ziet er in ons menselijk lichaam er ook zo uit. Dan zou ik zeggen, dat is je ruggenwervel. Die bestaat ook uit allemaal kleine werveltjes waar de zenuwbanen uit naar buiten treden. En dat zie je ook op die knooppunten, treden die zenuwbaantjes naar buiten. En die gaan alle kanten op. Prachtig, toch? En onze wervelkolom bestaat voor een groot deel uit kraakbeen. Die tussenwervelschijven, dat is kraakbeen. En de botstructuur en de beschermhulsjes van ons zenuwstelsel bevat silicium. En dat is kraakbeen. En dat silicium zit dus boordevol in deze plant. Dus als je dat een aan het ander koppelt, kun je zeggen, deze plant bevat de stoffen om bij ons het kraakbeen en onze tussenwervelschijven en onze opbouw van onze wervelkolom te versterken en te voeden.
Het zit er gewoon in. Dat silicium kun je ook voelen als een plant zo stug aanvoelt, zoals haast schuurpapierachtig als deze plant. Dan zit er veel van die stof in, silicium of kiezelzuur. Een belangrijke bouwsteen voor ons skelet. Dat kunnen we aan die hoofdnaad zien, maar we kunnen het ook nog zien aan al die armpjes, want die zijn ook nog eens allemaal geleed. Als ik ze zo uit elkaar trek, kijk toch eens wat er gebeurt. Ik kan ze allemaal kleine geledingjes, ik trek ze zo uit elkaar. Zie je dat? En dan hou je uiteindelijk de laatste over aan het stengeltje. Zie je dat? Hou je zo'n klein schattig rokje over. Nou is er een trucje waarin je moet weten dat dit de goede paardenstaartsoort is. Want er zijn ook paardenstaartsoorten die niet goed voor de mens zijn. Maar je moet wel het verschil weten. En het verschil is eigenlijk het makkelijkste in de zomer te zien. Want we oogsten deze planten pas als die volwassen is. Als die stug aanvoelt, donkergroen is. Als je de verkeerde hebt, dan zie je namelijk dat hij midden in de zomer aan het bloeien is. Dan heeft hij van die kleine zaadbolletjes of bloembolletjes, die aardjes, die sporen verspreiden aan de top van zijn plant zitten. Dus die moet je dan niet plukken. Want de steriele stengel, dat is de goeie. Maar als je dan nog zekerder wil weten, dan doe je de volgende truc. Dan pak je dus zo'n stengel, je haalt al die zijarmpjes eraf, totdat je de laatste overhoudt, zoals ik net gedaan heb. Ik zal het nog een keertje doen. Dan zie je dus dit laatste, dat is een soort rokje wat om die stengel heen gaat. Nou, dan zien we dat het er best veel zijn. In één oogopslag zie je, het zijn er meer dan 6. Top, meer dan 6. En als je ze omhoog buigt, zie je dat ze langer zijn dan dat kleine rokje wat hier op die hoofdstengel zit. En het is een plant die we heel graag in onze theemengsels gebruiken. Omdat hij neutraal smaakt. Hij heeft niet een specifieke smaak, maar wel een hele brede werking. Hij is voor iedereen goed, omdat hij zo vol mineralen zit. Dat zijn onze bouwstenen, onze voedingsstenen. Dus die heermoes is een thee die je eigenlijk elke dag kan drinken. Omdat hij gewoon jou aanvult, dingen opruimt in je lichaam die er niet horen. Hij zorgt dat de nieren goed functioneren, dat je bouwstenen krijgt die voor jouw botten en gewrichten en je spieren en alles. Dus het is een heel kruid wat ook langdurig en door iedereen gedronken kan worden, omdat hij ons weerbaarder maakt voor alles wat van buiten komt. De weerstandverhogend noemen we dat. En ook onze huid gezond maakt, onze haren gezond maakt, de nagels gezond maakt. Als je silicium tekort hebt, dan merk je dat al heel snel aan je nagels die bros worden, die breken. Of je haren die splijten. Er zijn veel vrouwen weten dat wel. Nou, dan weet je eigenlijk dat het tijd wordt dat je wat meer heermoes gaat gebruiken. Maar ook voor kinderen die allerlei hooikoorts en allergieën hebben. Die al op hele jonge leeftijd eigenlijk al niet bestand zijn tot alles wat op hun afkomt uit die buitenwereld. Terwijl een kind eigenlijk heel weerbaar moet zijn nog in ontwikkeling om zich juist daarvoor te kunnen beschermen. Zo'n kruid is daar heel goed voor om wat meer tot je te nemen om sterker te worden. Ja, ik vergelijk het gewoon. Groene thee vindt iedereen ineens heel erg lekker. Maar waar komt groene thee vandaan? Dat is eigenlijk van heel ver weg, waar de theeplanten groeien. En waarom moeten we daar nou thee vandaan halen massaal? Terwijl dit net zo neutraal en apart smaakt als de groene thee. Dus ik zeg altijd, dit is de Nederlandse groene thee, die groeit overal. Gebruik hem. En als je hem heel goed wil gebruiken om echt die kiezel tot het alles te benutten, dan moet je hem heel eventjes koken. En nu in de zomer is het ideaal, je plukt gewoon wat van die kruiden, stopt ze in een pan, eventjes aan de kook brengen. En je kan die thee warm drinken, koud drinken, een dag laten staan en nog eens drinken, kan allemaal. Dus ja, lekker. Uitwendig kun je hem natuurlijk ook gebruiken dan. Als je last hebt van eczeem of iets aan je huid,
of wat veel mensen hebben, zwemmerseczeem aan de voeten, of kalknagels, dan zou je je voeten moeten baden met heermoes. Dan ga je sterke thee zetten, even koken en dan voeg je dat water aan je badwater toe. Of je maakt er een compress mee voor op de huid of juist bij je nagels goed laten intrekken. En dan heb je verbetering. Je zult het snel merken, het werkt goed. En als je daarnaast ook nog de thee drinkt en eventueel de zalf, wij maken ook heermoeszalf, die kun je nog weer goed erop smeren, dan is dat wel een remedie bij kalknagels. En veel mensen geloven het haast niet, want het is iets heel hardnekkigs, maar het werkt wel. En je zal het echt een paar keer moeten doen. Je moet niet denken, ik doe dat 1 keer en dan is het gedaan, dan is het weg. Zo werkt het niet. Dus gebruik hem, hij plukt overal. En drogen is ook een fluitje van een cent. Als hij een paar dagen op je aanrecht legt, is hij al droog. In ons bedrijf groeien dus heel veel heermoesplanten tussen alle andere planten. En dat is niet door ons bedacht, dat is gewoon in de loop der jaren gekomen. Hij breidt zich steeds verder uit en heeft eigenlijk helemaal bezit genomen van de hele kruidentuin. Omdat wij ook zo blij zijn met dit kruid eigenlijk, maar het is wel een manier van tuinieren die je moet leren, die niet makkelijk is, maar wel dankbaar en waardevol. Hij neemt de dingen die veel dieper weg zijn. Hij zal ook nooit last hebben van droogte, want daaronder is altijd nog wel wat te vinden. Hij heeft ook geen last van al de bespuitingen van de boeren. Daarom was het een onkruid die ze niet wegkregen, want hij weet wel waar hij de voeding nog dieper kan halen. En sterker nog, hij is zelfs in staat om de chemicaliën uit de mest of uit de bespuitingen te transformeren in zichzelf, op te lossen, zodat hij niet meer schadelijk is voor de natuur. Hij kan dus een stuk grond schoonmaken. Duurt natuurlijk lang, maar dat kan hij. En daarom is hij overleefd. Heeft hij vanuit de oertijd, vanuit het carboon, heeft hij de wereld al die jaren meegeleefd met de mens. En kunnen we hem nu nog steeds waarderen. Zeer vol kruid, zeer belangrijk kruid. En als je dus dieper gaat, dieper in de aarde gaat, dan is het een staaldraad, zo hard, keihard. Maar als ik hem uit elkaar wil trekken, dan geeft hij mee als een elastiek. Ik kan hem niet uit elkaar trekken, dan moet ik heel hard trekken, dan laat hij vast los. Dus het is zelfs die staaldraad waar je denkt van nou, daar zit geen leven meer in, zit leven in. En hij laat zich niet uit de grond trekken. Dus een beetje meegeven, elastisch. Nou, als we dat kunnen in onszelf, goed geworteld in de aarde, stevig op je benen, je laat je niet omver trekken, hè? Goed bij jezelf blijven, rug recht, stevig in jouw eigen schoenen staan. Nou, wie kan jou dan nog wat doen? Heermoes. Hoewel heermoes een heel gezond kruid is, wordt het niet gegeten. Het is namelijk heel stug en ons spijsverteringsstelsel kan het gewoon niet fijn maken. En daarom wordt voornamelijk thee gebruikt of tinctuur. Dat is in alcohol opgelost. Wel kan het eventueel gedroogd worden en tot poeder vermalen. En daar worden ook capsules van gemaakt. Maar toch kan dat rauwe poeder mogelijk irriteren. Dus je kunt het af en toe gebruiken. Of een korte kuur, maar neem dat niet maanden achter elkaar in. En dan zal het trouwens ook schelen de ene persoon of de ander. Nou, dieren hebben een ander spijsverteringsstelsel. En sommige dieren die kunnen het wel prima eten. Ik pluk voor dit konijntje regelmatig heermoes. En hij doet het er prima op, want hij is al ruim 9 jaar oud. Als je een dier hebt die je wel de voordelen wil geven van de heermoes, maar hij wil het niet eten, dan kan je koude thee geven. En die kan je eventueel in de mond injecteren als ze het niet willen drinken.